goed is. Hallo. Goedemorgen. Hallo iedereen. Ik ga nog even kijken of ik inmiddels te zien ben. Ja. Oh ja, hier staat upcoming. Ik ga eens even kijken of ik zelf ook wat. Ik zie wel dat er een melding Oh ja, we komt. moeten Ja, wel even het geluid uitdoen, hè? dat is een goeie. Ja. Ik heb het geluid uitgezet van mijn computer. Yes, ik ook. Ja, kijk, mooi. Want we zijn een beetje, zeg maar, we komen ongeveer een paar seconden later. Hey, goedemiddag Kim, leuk dat je er bent. Het is onze eerste keer live, dus we zijn heel benieuwd of het meteen goed gaat, of dat we nog kinderziektes tegenkomen. En Manon, die is er ook. Super, Hallo. leuk Manon, ook leuk dat jij er bent. Ik moet wel even opletten, want daar is de camera voor mij en op mijn laptop kan ik ook alles zien. Dus ik zal soms daar kijken en soms daar kijken voor de vragen. Nou, Mandy van Ja, Mandy's Spiritual Cards, die zit hier samen met mij. En we gaan in de toekomst meer lives doen. En yes. Mandy, dat zie je er goed uit, dat wil ik sowieso even zeggen. Oh, En dankjewel. Jij ook. ja, dankjewel. Ik wilde zeggen, nou ja, Mandy en ik gaan dus allerlei dingen doen. Maar vandaag dachten we eraan om een live te gaan doen over Le Normand vragen. Als die er zijn natuurlijk. Dus mochten jullie denken, ik heb een vraag, dan ik zie dat er 4 mensen meekijken op mijn mobiel, zie ik. En ook alweer een duimpje is gegeven, superleuk. Het is leuk Ja, als leuk. jullie kunnen voorstellen. Kim heeft zich voorgesteld, Manon heeft zich voorgesteld en nog 2 anderen zie ik ook. En het zou leuk zijn als jullie ook voorstellen. En natuurlijk, als er een vraag is over de Le Normand, dan horen wij hem hier graag in de live. En ondertussen heeft Mandy een vraag aan Ja. jullie. Jij wil iets heel graag weten, hè? Ja, want ik ben namelijk heel erg benieuwd. Ik weet niet of jullie al, en ook voor jou Maya, over cursussen van kaartleggingen. Ja, ik ben gewoon benieuwd wat jullie belangrijk vinden met zo'n cursus. Ik heb wel eens vaker zelf ervaren, ook met medecursisten, dat ze toch vaker iets anders ervan hadden verwacht. En dan heb ik het eigenlijk over de online cursussen en dat. Ah, Dus ik ben eigenlijk wel eens benieuwd van hoe hebben jullie die cursussen ervaren? Wat missen jullie vaker? Wat is echt een must tijdens een cursus? Ja, dat eigenlijk een beetje. Of je liever met groepsverband. Ja, die dingetjes eigenlijk ja. allemaal. Nou ja, de vraag is dus, hebben jullie wel eens een cursus gedaan? Een cursus Le Normand of een tarotcursus, kan ook. Maar hebben jullie Mhm. dat wel eens gedaan? En hebben jullie dat wel eens 1 op 1 gedaan? Of hebben jullie dat wel eens in een groep gedaan? Hè? Want dat gebeurt eigenlijk als meeste in de groep. Ja. En wat vonden jullie daarvan? En zouden jullie dat ja, aanraden om te doen? En wat vond je er leuk aan en wat vond je er niet leuk aan? Dat is eigenlijk de vraag. Yes. Kijk, want je Ja, hebt ook vaak de videolessen, daar heb je dan misschien bij, en theorie, maar de huiswerkopdrachten en die dingetjes eigenlijk. Maar ook, ik vind ook qua prijsverschillen vaker, verschilt het nog vaker met cursussen. En ja. ja, ik ben gewoon ontzettend Oh benieuwd ja. naar Ja, wat je goed ervaringen en wat ze missen. Want jij hebt ook pas eigenlijk nog een thuisstudie gedaan, hè, Ik heb Maya? een CIVAS thuisstudie gedaan, inderdaad. Ik hoor van Manon dat ze het nog nooit gedaan heeft. Manon heeft nog nooit een cursus gedaan. Oké. En dat kan natuurlijk ook. Ik moet zeggen, ik heb zelf nooit een cursus gedaan in groepsverband. Dat heb ik nog Oké. nooit gedaan. En ook eigenlijk niet 1 op 1. Alleen wel een cursus, bijvoorbeeld CIVAS, of dat ik boeken heb gekocht. Dus ik kan er Mhm. eigenlijk niet over meepraten, als ik heel eerlijk ben. Nee, ik Oké. heb heel veel cursussen gehad in de healing. Daar kan Ja, ik ja, ja. heel veel over zeggen. Maar geen tarot, wat ik heel graag wilde, hè? Dat kan ik wel laten zien. Mhm. Kijk, wie kent er René Maas? Ik heb hem René wel Maas. gehoord, ja, ja.
kan hem René wel. Maas, Ik heb er die wel woont, van ik weet niet gehoord. of ze nog leeft, weet ik niet. Maar zij woont in Nijmegen, in de buurt van Nijmegen. En ik wilde eigenlijk heel graag bij haar cursussen doen. Alleen vond ik Nijmegen, nou ja, te ver weg, om het zo maar te zeggen. Maar zij schrijft echt hele mooie boeken. Ik heb een stuk of heel veel boeken. Oh, Kim die zegt iets. Ja, per mail heeft ze het gehad. Even kijken. Oké. Ja, per mail met huiswerk erbij. Deze kreeg hij dan verbeterd. Maar dit is heel lang geleden en ik weet de prijs niet. En nee, René Maas ken ik Ah, niet. Nou, als jullie tarot doen, sowieso van Kim weet ik dat zij ook een tarotmeisje is. Als je tarot doet, dan raad ik echt René Maas aan. Ik weet niet of ze nog alle boeken hebben, want het is al een tijd geleden dat ik die gekocht heb. Maar ze heeft sowieso, ik heb sowieso 7 boeken van haar. Dat is echt oké. leuk. Dan kan ik weer induiken, want dat is weer een tijd geleden. En Mandy en ik hebben samen, en Mandy, die heeft mij daarop geattendeerd, want ik wist het niet. Wij hebben het samen van de Lunneman Mhm. deze gehaald. Ja, helemaal blij mee. Ja, ja. Ik moet zeggen, ik zelf leg natuurlijk de Lunneman, maar heel veel Gilles Reverie en van de Mail, dus de echte leuke weetjes van de Mail, dat weet ik niet zo goed. Dus echte leuke kleine weetjes. Dit heet dan de Petit Lunneman. En Ja. toen heb ik ook even gezocht hoe die man heet. En dat kon ik Joren. eigenlijk niet zo snel vinden. Maar Ja, Joren. ik kon eigenlijk niet zo denken, hoe heet die meneer? Nee. Hebben jullie boeken over de Lunneman? Ik zie dat er eigenlijk geen vragen zijn. Hebben we een Lunneman vragenuurtje? Ik denk, krijg ik vragen tot de max? Maar nee, het zijn geen vragen. Dus waarschijnlijk leg ik dan alles hartstikke goed uit. Hè? Doe maar. Maar goed, geen vragen. We dachten eigenlijk van, we gaan al jullie vragen beantwoorden. Maar als er geen vragen zijn, dan... even kijken hoor. Kim zegt, bij tarot volg ik Aniek van Damme en haar boeken. Die ken ik niet, Aniek van Damme. Oké. Zeg me ook Wat, even wat, niks. wat spreekt jou aan bij Aniek van Damme? Ben ik wel benieuwd naar, wat vind jij daar leuk aan? Ja. Wat ken jij, Aniek van Damme? Nee, zeg mij even niks. Nee, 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 zeg mij ook niets. nee. Even kijken. Nou ja, ik had sowieso ook de vraag, welke leerboeken hebben jullie? En welke leerboeken hebben jullie wat betreft de Lunneman? Daar heb ik ook een vraag naar. Mhm. Daar ben ik ook wel nieuwsgierig naar. En Ik heb natuurlijk, zelf mijn eerste boek wat ik heb gekocht van de Lenneman, dat is deze. Ik weet niet of jullie deze kennen. Je ziet hem aan het spiegelvorm, zie ik nu omdat ik mijn camera heb gedraaid. Ik moet zeggen, ik vond dit... je ziet het niet in spiegelbeeld, maar het gekke is, Oké. wij zien het wel in spiegelbeeld. Oh, oké. Nou, Ja, gelukkig. ja, Ik moet precies. zeggen, ik vind het een heel fijn boek. Lenneman-kaarten van René Merkenstein. Dat was eigenlijk mijn eerste boek. En daar wordt het eigenlijk wel ook best goed in beschreven. En ja, ik vond het wel een leuk beginnersboek. Maar ja, toen ik die boeken, wat ik jou ook al zei, wat ik jou had aangeraden, van oh, dat zijn echt leuke boeken. Het is echt een werkboek. Je gaat gelijk, zeg maar, met deze ga je gelijk aan de slag met de kaarten. En dat sprak me heel erg aan gewoon. Alleen kom ik er wel achter dat je bij de Lenneman 2 systemen hebt. Met de medaillons heb ik het dan eerder over. En dan heb je het Duitse en het Franse systeem. En het Franse systeem, als ik me even niet vergis, dan heb je zeg maar de elementen en zo. Dat is hetzelfde als het tarot. Dus de schoppen is eigenlijk dan best wel, dat zul je zelf ook wel bij jouw cursus weten met de tarot, hè, is best wel zwaar. Maar eigenlijk, en dan heb je dat ook bij die Franse methode bij de Lenneman. Maar als je het Duitse systeem pakt, is dat niet zo het geval. En dat is best wel verwarrend.
Ja, dus en Even dan moet je belangrijk. je Ja. eigenlijk gaan uitmaken van welk systeem ga ik zeg maar ja, aanhouden natuurlijk. Maar dat was voor Ja. mij echt wel een nieuwe ja, eye-opener. Ik had echt zoiets van, oh, ja, ik wist dat niet. Ja. Ik ga even kijken wat Kim zegt. Hè? Want Kim heeft het over. Ze schrijft heel open. Hè? Dus Aniek van Damme schrijft heel open. Dus die zal heel makkelijk te volgen zijn. Mhm. En je kan ze kennen onder. Oh ja, ze heeft een soort schuilnaam. Divonna Coach. Maar het zegt mij eigenlijk niks. Tarot voor beginners, e-book heeft ze. Esther van Herenberg is ook leerzaam. En bij Le Normand Erna Groesbeke. Daar heb ik van gehoord, want die heeft zelf een Le Normand bord ontworpen met zelfgemaakte Le Normand kaarten. Dus die Ah, Erna heb ik wel eens een keer gezien. En toen dacht ik, zal ik het kopen, zal ik het niet kopen? Omdat zij ook echt voor de Grand Tableau heeft zij echt een dat soort bord, hè, gemaakt. dat is in het groot volgens mij. Ja, Ja, klopt dat? ja, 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 ja. En werken met droom- en kleursymboliek. Oh, wacht dat eens boek even. heb ik ook al eens gezien, ja. Dat is volgens mij een Belgisch boek, of vanuit Ja, België. dat Klopt denk ik dat? wel. Ja, dat denk ik wel, want Kim komt ook uit België. Droom- en kleursymboliek van de kleine Lenormand-kaarten. Maar dat is wel heel Mhm. interessant, want werken met droom- en kleursymboliek. Ja, dan werk je dus met de kleuren en de droom. Ja. Ik zie eigenlijk dat er 5 mensen kijken. Mochten jullie een vraag hebben over de Lenormand, want daar zitten we eigenlijk voor, dan horen wij deze graag. Tot nu toe niemand. Ik denk misschien dat het handig is als wij gaan overstappen op wat ik de meeste in de poll, dat de mensen het Ja. meeste het graag willen hebben over hoe kan je je kaarten nog krachtiger maken dan dat je al doet voor de reading. Mhm. Dat is wel een super goed onderwerp eigenlijk. Heb jij daar dat je denkt van ja, op die manier kan je kaarten krachtig maken? Ja, je moet sowieso wel, ieder heeft zijn eigen smaak en zijn eigen dingetje naar een kaartendek toe. Wat ik mooi vind, vind jij niet mooi. Ja, dat kan. Het Ja, zou een saaie wereld zijn als we allemaal hetzelfde mooi zouden ja. vinden. Dus eigenlijk altijd eerst even kijken van ja, wat spreekt mij aan? Dat is eigenlijk altijd het belangrijkste. En als je dan inderdaad een kaartendek koopt, bekijk eens even alle kaartjes stuk voor stuk. Wat voel je erbij? Je hebt dat volgens mij ook al in de video eens een keer Ja, gezegd, hè, van laatst van, ja, dat boekje eigenlijk, hup, ja. weggooien. En ga gewoon bij Ik klik wijze op. van, niet echt, Ja. maar aan de kant en kijk Ja, van wat je bij de kaarten zelf voelt. Je kunt achteraf altijd nog wel een boekje erbij pakken. Maar het belangrijkste ook is als je voor een reading begint, inderdaad, je goed te aarden. Zet jezelf in het licht. Doe de kaarten goed reinigen. Ik maak eigenlijk altijd een lijntje met mijn gids. Die neem ik altijd mee. Ik heb ook mijn pendelwellens die ik erbij gebruik. Ik probeer het eigenlijk echt mijn eigen dingetje ervan te maken. En ja, vertrouw op je intuïtie, op je gevoel. De dingen die je doorkrijgt tijdens het kaartleggen. Ik heb vaker dat ik ook wel eens een kleur zie. En dan heb ik al gelijk iets van, oh, er is iets ook met de chakra van diegene. Weet je, dat zijn dan nog allemaal extra dingetjes. Ja, vertrouw daar gewoon op. En durf ook uit te spreken van wat je voelt, wat voor woorden je doorkrijgt. En even hoor, ja, dat. je gaat best wel snel. En ik denk Oh, als beginnend kaartlezer dat je dan denkt, wow, wow. wat is dit allemaal? Kim die zegt sowieso, inderdaad, ik merk dat ook aan mijzelf, dat ik de kaarten te weinig lees en soms nog te vaak naar de sleutelwoorden ga. Ja, ik moet wel zeggen, dat is wel logisch dat je dat doet. Ja. Maar je zal, ja, hoe moet ik dat nou uitleggen? Als je op een gegeven moment zeg maar de kaarten riet, en eigenlijk zou je daar als ezelsbruggetje voor, als je net de kaart hebt gekocht, ik doe even deze, als je net de kaart hebt gekocht, dan wat Mandy zegt, wat voor soort kaartendek spreek je aan? Ja, ik heb dan deze twee, maar er zijn er talloze andere. Dus daar moet je eerst naar kijken. Nou, dan ga je dus eerst kijken van, nou, welke kaart, wat zijn het allemaal voor kaarten?
Wat voor afbeeldingen staan er allemaal op? En dan ga je ook, als je al elke dag zou je eigenlijk 3 kaarten kunnen leggen. Ja. Zonder dat je een thema en een vraag hebt. Alleen maar 3 kaarten leggen. Zo, hup, 1, 2, 3. En dan kijk je wat op de kaarten staat. Je schrijft het op. Je denkt, oké, daar zou het voor kunnen staan. Dat schrijf je heel kort op, kort en bondig, in steekwoorden. 'S'avonds ga je kijken of het uit is gekomen. Of dat er sowieso iets van die 3 kaarten is uitgekomen. En als je dat 1 of 2 jaar zou doen, ja, dat is echt een discipline. Als je dat 1 of 2 jaar zou doen, dan weet jij de kaarten helemaal uit je hoofd. En dan maakt het, als je dan voor thema's nodig hebt, of je hebt en de vragen, of je doet ze in het algemeen. Dat is echt een hele goede tip om sowieso dat te gaan doen. Elke dag 3 kaarten leggen. En 's avonds bekijken, is het bijvoorbeeld die ruiker die echt staat voor een bos bloemen. Kijk, dat zou allemaal kunnen. Dus dat zou je kunnen doen. Wat Mandy ook nog zegt, ja, hoe moet dat zeggen? Op een gegeven moment ga je, en dat is dus voor mensen die helder voelend en helder horend zijn, helder wetend, ga je op een gegeven moment vanzelf voelen wat die kaart zegt. En dan kan het inderdaad gewoon een hele andere betekenis, of een hele andere. Er kan soms een andere betekenis zijn als wat normaal standaard is van die kaarten. Juist, ja. En dat zou je ook goed in je boekje op kunnen schrijven daarnaast. Zo van, ik heb voor een klant of zo, daar en daar, dat kwam eruit. En dat is vreemd, want zo gebruik ik die kaart nooit. Dus dan zet je als steekwoord in je boekje op van, oké, zo kan ik hem het beste gebruiken. Even kijken, Manon zegt, klopt, dat heb ik ook. Wacht even. Wil ik even graag weten wat jij hebt. Want ik heb zoveel gezegd en Mandy ook. Dus ik ben heel benieuwd wat je precies bedoelt, Manon. Klopt, dat heb ik ook. Ik moet zeggen, die orakelkaarten, die je dus op een gegeven moment ook gaat gebruiken. Dan is het de coach die zei tegen mij van boekje wegdoen en zo. En dan merk je ook echt, want die orakelkaarten die geven nog meer aan. Daar kan je nog meer gevoel in leggen. Begrijp je wat ik bedoel? Dus in die Oracle of Visions, die kaarten kan je precies zien hoe en wat. Ja. Nou, ik zie dus 5 mensen, maar ik zie eigenlijk Kim en Manon. Maar de rest, stel je even voor. Dus alle andere 3, zeg even wie je bent. En de Engelstaligen, mocht die erbij zitten, die kunnen ook gewoon reageren. Maar ik ben gewoon heel benieuwd wie jullie zijn. Dus, en stel je even voor in ieder geval. Want ik zie alleen maar een poppetje waarop staat 5. Dus dat... Ja, ik ook, ja. Ik zie niet wie je bent. Dan denk je misschien van, dat is ook lekker. Ze zegt me geen gedag. Nee, dan komt wij zien hier alleen een poppetje. Een poppetje met een getal, ja. Maar dat is dan een goeie wat je zegt met inderdaad, dat inderdaad een dagboekje eigenlijk een beetje bij gaan houden van hoe jij die kaart ervaart. En vaak ook in een combinatie, en vooral is dat met orakelkaarten, kan dat vaker een hele andere betekenis op een gegeven moment hebben dan die andere dag weer. Het is echt puur het gevoel wat je erbij krijgt. Precies. En dat is echt leuk hoor, want dan ook met de Lenormand kan je ineens een hele andere, dat je denkt, maar dat kan, of het wordt als je helderhorend bent, dan wordt er in je hoofd gezegd, daar staat die kaart en kaart voor. En denk je, dat is even kijken. Manon zegt, de kaarten zijn soms voor mij weer een andere betekenis dan wat er in het boek staat. Manon, ik ben daar heel benieuwd naar. Wil jij een voorbeeld noemen? Dat je denkt, maar dat staat heel anders in het boek. En zeker als het er normaal is. Ben ik heel benieuwd naar. Kim heeft een vraag. Kijk, aan iedereen hier. Wat is voor jou de beste reinigingstip voor je kaarten en hoe vaak doe je dit? Jij bent van de reiniging, hè? Ja. Nou, dat kun je inderdaad. Je kunt het op meerdere manieren doen. Sowieso reinig je je kaarten eigenlijk bij elke nieuwe reading die je doet.
En je kunt, ik heb hier even een klein stapeltje, je kunt dan altijd even erop kloppen. Je klopt dan eigenlijk de energie van de vorige keer eruit. Er zijn mensen die blazen de energie zeg maar eruit. Je moet gewoon eigenlijk echt je eigen dingetje een beetje gaan vinden wat voor jou gewoon het fijnste en het beste en het goedste voelt. Als je een nieuwe kaartendek koopt, of je hebt al een kaartendek al heel vaak gebruikt, als je merkt van de kaarten, het komt niet meer echt, het voelt niet meer goed, dan doe je dat met, ik doe dat dan meestal met wierook eigenlijk. En dan Hoe, raak hoe, ik hoe, elke hoe doe je kaart. dat? Hoe doe je dat met wierook? Want dat is... Ik steek eigenlijk een stokje wierook aan en ik ga mijn stapeltje met kaarten dan pakken. Ik raak iedere kaart aan. Ik ga contact maken met mijn kaarten. En ik bedank ze dat ze op mijn pad zijn gekomen. Ik ga ze dan door die rook van die wierook, zeg maar, halen. Ik maak er eigenlijk een heel klein ritueeltje gewoon van. Is dat En Sally? Of wat? is dat wat voor wierook? Nachampa Ja, gebruik ik eigenlijk meestal. Maar Sali kan ook, inderdaad. En ik doe het ook wel eens met andere wierook. Voor mijn gevoel is echt dat je gewoon heel erg... Er zijn ook, die leggen het op hun hart. Ah, Het is eigenlijk, het is ieder zijn eigen dingetje eigenlijk. Je moet echt doen wat voor jou goed voelt. Maar met wierook, is voor mij echt, dan reinig je ze heel goed. En dan kan je er weer even tegenaan. En gewoon elke kaart eigenlijk even aanraken. Ik doe dat meestal paar 3. Doe ik ze dan door de wierook. Dan raak ik ze ook met mijn vingers allemaal aan. En dan vraag ik ze gewoon aan voor allerlei goede energie. Voor mooie, heldere boodschappen door te geven. Ik bedank dat ze op mijn pad terechtkomen. Of zijn gekomen. ja. En dat eigenlijk. Oh, wat En mooi. dan zo haal ik eigenlijk het negatieve eruit. En ik wil gewoon het positieve in de kaartjes weer krijgen. Maar eigenlijk bij elke keer dat je een nieuwe kaartlegging doet, klop je wel altijd even de energie eruit van de vorige reading. Dat Ja. is wel altijd heel belangrijk, ja. Ja, ik zie Kim heeft hem zeg maar, ze had een message, maar die heeft ze ingetrokken. Maar ik las wel eerst van of je dat ook met een kaarsvlam kan doen. Maar dan kijk natuurlijk gewoon natuurlijk een heel eind ervan vanaf. Maar ik begrijp Mhm. het vraag wel. Want ja, ik Ja, bedoel, of wat ook kan, is dat je een kaarsje aansteekt misschien. En dat je dan die kaarten zo erboven houdt. Gewoon een heel stuk erboven natuurlijk. Maar in feite zou dat ook kunnen. Ik zal die nacht champa even pakken. Dan weten jullie... Ja, sorry. ja. Ik kan het al gelezen. Maar het kaarsje, dat kan, denk ik, ik doe het zelf niet. Ik heb er altijd een kaarsje erbij aan. Ik zet mezelf altijd in het licht als ik zoiets doe. En dat zou ook inderdaad kunnen. Maar het zou ook eventueel voor op je hart te leggen, de kaarten. Ja, ik Dus zag dat doen ook iemand sommigen. op internet, waar ik dan die video's kijk van wat doet de kreeft deze maand met kreeft. Maar die doet zo, hè? Klop, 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 klop. En dan gaat ze zo schudden en dan gaat ze echt keihard hard, hoor. Echt. En dan denk ik, zie Ja, je dat voor de kaart? Dan doet ze keihard. Dan denk ik, oké. Nou, dit is de nacht champa. ja, En die vinden wij beide gewoon heel erg fijn om ja, te gebruiken. Voor dat, sowieso vind ik het een hele fijne geur, deze. Ja. ja. Jij Ik doet doe het dat ook aan. klopje. Wat niet? Kim zegt, ik doe het klopje. Zij doet het ook zo. Ja. Dat, ja, precies. Ja. Ja, en je moet gewoon echt doen waar je jezelf goed bij voelt eigenlijk. Ik doe ook mijn pendelreinigen, die doe ik ook via, met wierook. Gewoon Ja. lekker doen waar je je goed bij voelt. En dan kun je ook nog edelstenen omheen zetten, weet je wel. Hè? Dat je gewoon echt je dingetje ervan maakt. Dat. Ja. Wat je ook met de pendel kunt doen, nu we toch met de pendel bezig Mhm. zijn. Sowieso hebben jullie een pendel. Daar kan je namelijk ook, laat ik het zo zeggen, zeker met personen. Als ik dan klanten heb en ze hebben het, bij Medium Chat was dat altijd wel een dingetje. En mensen willen bijvoorbeeld niet vaak zeggen van dat ze bijvoorbeeld al in een relatie zitten, maar dat ze eigenlijk ook een minnaar erbij hebben. Dat vind ik wel een beetje, weet je wel. Maar dan soms, en dan kon je de pendel erbij pakken en dan zeggen van, staat deze kaart voor die en die persoon of zo. En dan kon die pendel gewoon zeggen ja of nee, of weet je wel.
Ja, Daar kan je ook wel heel veel mee hebben. En Kim zegt ja. ook, Kim heeft het over bergkristal. Dat kan je ook inderdaad erbij leggen. Jij hebt het, Mandy, wel eens gehad over de 3. De De gouden driehoek. Ja, ik heb hier Ja, toevallig, ik heb toevallig de pendel erbij liggen. Dit is een ja, roze kwartspendel. En ja. ja, deze gebruik ik eigenlijk ook regelmatig bij mijn readings. En ja, de roze kwarts is gewoon ook een hele fijne Ja, steen voor de diep liefde, zelfliefde. steen. Ik heb hem toevallig dezelfde. Oké. Ik heb volgens mij dezelfde, die ligt Oh ja. boven. Maar ik zal de mijne even pakken, die ik nu heb. Maar deze gebruik ik dan ook ja, regelmatig tijdens de readings met kaartleggingen. Doe ik dan een beetje combineren. Ja, ik heb dezelfde gehad. Ja, ik heb hem nog steeds. Maar die werd op een gegeven moment te zwak voor mij. Dus ik heb nou Oké. de Pieré, ik weet niet of ik het goed uitspreek, maar ik heb nu deze. Ah, En die is mooi. echt een loner en die kan je eigenlijk gewoon om je nek dragen. Maar ik heb Mhm. hem wel gebruikt voor nog steeds eigenlijk om te pendelen. Want ja, daar kan je mee ook nog wat krachtiger woorden en zo in je vragen. Ja, En wat Mandy dus ook zei, nou, je hebt dus je goede deck uitgezocht, die je leukste vindt. Je bent die kaarten aan het bekijken, wat voor kaarten zijn het. Je hebt ze gereinigd, je hebt ze aan je hart gelegd. Je hebt ze met z'n drieën, zeg maar, met een wat salie of een nacht champa, heb je ze, zeg maar, er doorheen gehaald. Maar wat Mandy ook zegt, en dat is eigenlijk, zou ik sowieso aanraden als je kaarten gaat leggen. En je zal het me heel raar vinden, maar om een healing te gaan, een cursus healing te gaan doen, denk je, heeft dat nou te maken met kaartleggen? Ik bedoel, wat heeft dat er nou mee te maken? Maar met healings word je sowieso in het witte licht gezet. En leren ze je om in het witte licht te gaan staan. En ook worden er vaak met healings dat ze ook gaan hebben over je gidsen en over je teamgids. En zeker met de Mahatma Healing, met de Avatar Healing. Nou, dan gaan ze echt allemaal gidsen bij je naar binnen brengen en weet ik veel allemaal. Dus je krijgt een heel team erbij. En die sowieso ook, kan er ook ontstaan dat er één iemand daaruit opstaat, uit dat team, die toevallig vroeger ook met Lunnemal heeft gewerkt. Dat heb ik er dan bij zitten. Ja, dat is alleen maar mooi. Dus ik raad aan om een cursus healing erbij te gaan doen. Sowieso om te aarden. En dat er geen, ja, moet je dat zeggen, dat het allemaal zuiver blijft. Dat jij zuiverder wordt in je antwoorden. En dat je ook, ja, want ook van reading leggen kan je moe worden natuurlijk. Want je krijgt al die energieën van al die mensen krijg je binnen. Dus als jij een healing cursus doet, dan zal je merken dat je veel stabieler bent en ook veel krachtiger met je antwoorden. ja, Dus mocht er hier iemand een healingcursus hebben gehad, daar ben ik ook wel benieuwd naar. En die dat dan ook integreert in het leggen van de kaarten. Dus dat is ook wel een goede tip waar je echt wel heel veel aan kan hebben. Dus ja. Mandy, heb jij wel eens een healingcursus gehad? Nee, Ja. eigenlijk niet. Ik zet me wel zelf altijd in het witte licht. Ik doe ook ja die massages. Ik heb mijn massageruimte. Dus ik visualiseer het me eigenlijk altijd. Ik volg wel van Scarlett Leper. Die kan je ook volgens mij HSP Lifestyle. Daar doe ik aan mee maandelijks. En daar leer je ook heel veel dingetjes. Ook om met je gidsen te werken. En met energie en alles. Dus ik haalde daar al heel veel uit. Ja. Maar ik visualiseer mij altijd eigenlijk een witte bol om me heen.
Oh, ja, Dus, heel mooi. ja, Ja, dus ik ga me van tevoren inderdaad en dat is ook wat je zegt met kaartleggen, hè, ook heel belangrijk om je een beetje af te schermen. Maar dat ja, is ook met massages bijvoorbeeld, want ja. anders krijg je al Ja, die energie, ja, dat zuig jij op. En ja, ja, dan ik merk het vaker als ik het wel eens niet goed heb gedaan of ik vergeet het, ja, dan kan het wel eens zijn dat ik, ja. daarna helemaal, op ben, ja. Ook Dat is altijd heel goed je mooi. handen wassen Ja, heel en, mooi. afschudden, Dat energie is ook ook een afschudden, dat goeie. kan je ook. Ja. Ja, als je bijvoorbeeld een klant hebt gehad voor de Ja, healing of voor een kaartlezen, kan je eigenlijk ook heel goed daarna je handen gewoon afdoen met gewoon zeep en zo, weet je. Gewoon om gewoon die energieën en ja, natuurlijk jezelf ook gronden. Dat is natuurlijk, heel belangrijk. ja, kan je merken dat dat heel fijn is. Nou, mochten jullie sowieso nog een vraag hebben over de Lunning, dan horen wij deze graag natuurlijk. Maar volgens mij Yes. snapt iedereen het, want er zijn geen vragen. Ja, ik heb, misschien ook wel leuk om te zien, van dit is van de Gilded. Jij Ja, hebt dat doek, hè? Jij hebt dat doek waar je zeg maar de huizen op hebt staan. Die heb ik dan weer niet. Die was ook best wel prijzig volgens mij en die kon je ook ja, maar dat alleen is in duur, hè? Engeland of zo halen. Ja, die Maar is ik heb duur. mijn lieve papa, die heeft een hele mooie kleurprinter. En die heb ik dit laten uitprinten en ik heb deze gelamineerd. Oh, meid, wat Dus goed. dit is eigenlijk wel heel leuk als je ook net bezig bent met kaartleggen en ja, je nog niet even een beetje hè, van naar waar de huizen liggen, leg je dit gewoon als een spiekbriefje Ja, een want beetje zeg maar daarnaast. hij is En sowieso ja, altijd handig. Want ja, als jij ervaren bent, heb je die ook nodig. ja, dan is het wel de Gilded toevallig wat hier dan nu op staat. Ja, dat is ook echt een van mijn favoriete decks geworden. Eh, van Maar de Len. nou, ik vind het zo'n goed idee. Ik ga hem denk Ja. ik van je overnemen qua idee. Ja, Ik want heb dat hem zelfs is, als achtergrond heb ik hem op mijn laptop staan, deze. Dus hij is heel, ja, het is precies hetzelfde als die ik. ja, Dat heb je heel goed gedaan. ja, slim hè? Ik heb af en toe mijn momenten. Maar want hoe groot zijn die kaartjes? Zijn die kaartjes even groot als de Le Normand Mail? Of zijn die kaartjes even groot als die kleine Gilded die ik heb? Hoe bedoel je deze? Nee, Ja. dit is gewoon A4 blaadje. Dus ik heb hier Oh, ja. toevallig, ja, heb ik een Gilded kaart. Oh, ja, ja. En Dus, die en dit mini-net. is dan de Lenormand. Ik heb Dus wel zo'n uitgedraaid, zo'n ding, met een ja, kleurenprinter van ergens anders, want wij hebben geen kleurenprinter. En die heb ik allemaal uitgeknipt en die heb ik dan inderdaad op een ander vel gelegd. En ja. wat dan, dat kan jij ook doen. Jij kan nog zo'n vel doen, Mhm. lamineren, hetzelfde. En dan die dingen, die kaartjes allemaal uitknippen en die kan je op dat andere vel gewoon neerleggen. Ja, dat zou in principe, ja, ja. Dat Dus kan je ja, doen. ik denk het is misschien wel leuk. Het is een leuke idee of een tip voor anderen als je Ja, ermee bezig bent om dat zo te doen. Dan heb ja, je toch de Grand Tableau, ja, eigenlijk het hele kaartendek hier liggen. En ja, dat is dan de Grand Tableau normaal hè, met 9 rijen. Of met ja, 9 kaartjes per rij. En dan kun je eigenlijk als je Grand Tableau zo legt, dan kun je precies zien van, oh ja, daar is stadhuis, ja. daar is stadhuis. Het is dus inderdaad de 4 keer 9, 9, 4 keer 4 keer 9. ja. Je hebt natuurlijk ook de 8 keer 4 keer 4. Maar Ja, dat is klopt. Dat maar ja, die heb je in principe kun ook. je vragen, waar vind je deze? Maar dat is niet met een link. Het is je hebt volgens mij een plaatje toch ergens Ik heb vandaan gewoon de gekregen. afbeelding, ja, ik heb het gewoon van internet, heb ik die afbeelding opgezocht. Ja, precies. Op En iemand die heb ik Google. naar mijn vader gestuurd. Van, Je hey hebt pap, gewoon hoe ziet die uit? een hoge resolutie gepakt van die hoge resolutie. Ja, En dan op een A4.
Oh ja, En dan heb ja. ik hem gewoon. En dan heb ik gewoon bij de Action heb ik zo'n lamineerapparaat toen eens Oh gekocht. ja, dat is En dan toevallig lamineer nieuw. ik die dingen mee. Dus ja, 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 die heb ik nog gezien bij de Action, toevallig. Ja. ja. Dus, en dan eigenlijk, ja, voor een paar cent heb je het eigenlijk al. En zo kun je op deze manier kun je ook, zeg maar, ook, ja, kaartjes maken als je pas begint met kaartleggen. Dat je bepaalde dingetjes, betekenissen van kaarten en zo. En dat je dat dan gewoon ernaast kunt leggen als je ook aan het oefenen of zo. Is dat natuurlijk ook. En dan lamineer je ze. Dan heb je ze gewoon altijd, kun je ze erbij Ja, pakken. ja. Ja. Ja, dat is echt wel handig, want voor de krant Tableau, daar kunnen we natuurlijk ook wel een keer een uitzending aan wijden. Maar dan zou het natuurlijk wel leuk zijn als er vragen zijn. Want Mhm. die mis ik nu. Ik mis eigenlijk de vragen. Ik was helemaal Ja. voorbereid op allerlei vragen die ik niet. Anders had ik natuurlijk allemaal vragen zelf tevoorschijn getoverd. Maar ja, jullie stellen geen vragen. En jullie stellen je ook niet voor. Ik zie er dus 5 kijken, maar ik zie nog steeds niet wie het allemaal zijn. Dus Kim, het is een Google Image afbeelding met een hoge resolutie. En die kan je gewoon zelf vinden. En deze is toevallig van Gilded Reverie, Giro Machetti, wat ik Ja. herken. Dus het is dezelfde als die ik heb, maar ik heb dan echt zo'n hele grote, ja, die was Ja, het is dat mooie 35 kleed. euro. Ja. Ja, dat Ja, is heel super, mooi. super leuk hoor, maar die kan je ook moeilijk mee een video, want dan moet je hem helemaal, want hij is heel groot, dus moet je dat ding helemaal daar neerzetten, weet je wel. Dus dit is natuurlijk ook wel heel erg makkelijk. Ja, dat is Ja, misschien een leuk ideetje, ja, voor de ja, kijkers. goed Dus, idee. ja. Even kijken, wat hebben we nog meer? Nou, ik ben wel benieuwd naar Kim, Manon, als ze er nog is. Wanneer jullie voor het eerst de kaarten zijn gaan leggen. Wanneer dacht je van, nou, ik ben wel heel erg benieuwd naar het kaartleggen. Mhm. En dat je echt die kaart hebt gekocht. Of zat daar nog een tijd tussen dat je bijvoorbeeld een jaar daarvoor dacht, hé, ik zou wel kaart willen leggen, maar dat je nog, weet ik veel, een jaar hebt gewacht om die kaarten daadwerkelijk te leggen. En zo ja, met welk deck ben je begonnen? Daar ben ik ook Ik wel benieuwd naar. als oh, ja, ik ben eigenlijk heel erg actief ermee gaan beginnen. Dat is eigenlijk een dik 3 jaar terug, denk ik nu ongeveer. Ja, hè? Ja, dat is dik 3 jaar geleden ongeveer. Ik weet niet meer precies. Voorheen had ik wel al wat kaartendecks gekocht, wat orakelkaartjes en zo, maar nog niet heel intensief mee bezig geweest. En het eerste deck wat mij aansprak was, ik heb de tarot had ik als eerste gekocht, maar daar heb ik eigenlijk vrij snel, die had ik op het verkeerde moment eigenlijk gekocht in mijn leven. Dus die heb ik aan de kant gelegd. En toen ben ik de Lennemat tegengekomen 3 jaar terug. Ja. En ja, toen had ik echt zoiets van, oh, wat interessant, wat leuk. En ja, hier wil ik wel eens wat meer mee. En toen heb ik eerst een cursusje gedaan bij iemand echt thuis. Maar Ja. dat was echt helemaal niks. Ja, en toen kwam ik Oh, op jouw pagina uit. mijn kanaal. Kijk. Toen vond ik Maya. Ja. En ja, toen ben ik me eigenlijk steeds meer en meer erin gaan verdiepen. En ik bedoel, ik ben er nou nog steeds mee in het leren. Je leert elke dag meer. Ja. Ik denk dat je met kaartleggen eigenlijk zul je steeds nieuwe dingetjes vinden en leren. En dat is ook wel het leuke, vind ik wel weer ervan. Maar ik ben er 3 jaar geleden eigenlijk een beetje mee begonnen. Dat, ja. En uiteindelijk ben ik ook al wat cursusjes nog zo erbij gaan doen, ook voor wat meer weet. Want ik heb zoiets, bij die leer je dit en bij die leer je weer dat. En ieder heeft wel zijn eigen, dus ik pik overal eigenlijk wel wat van mee. En dat vind ik wel Ja. leuk. Ja, Oh, super. Echt super. En ik zit even te kijken, want oh, dat is iemand die een tijd geleden ook al hier was. Ik weet niet goed hoe ik het uitspreek. Wat is jouw naam? Daar ben ik ook wel heel benieuwd naar. En Sjouw Teefje, ook, ik zal het even voorlezen. Al van kinds af aan, mijn oma las de normale speelkaarten. Ja, dat kan ook, hè. Heel veel mensen beginnen ook met de gewone speelkaarten. speelkaarten. Ja, Maar ik wist toen niet dat het Le Normal daar ook mee in verbinding stond. Klopt, ja, ja. dat begrijp dat je dat niet. Ik wist het ook niet in het begin.
Ja, de speelkaart is inderdaad zo'n soort afgeleide van de Le Mans. Dus dat klopt, ja. Zo grappig. Alleen ze gebruiken dan niet alle kaarten. Alleen geloof ik Nee, 5, 6, 7, 8 hè, en de A's en ja, maar ja. de lagere kaarten die gebruiken ze niet. Ik wil graag je naam weten, dat vind ik leuk. En ook van Shouttation ben ik ook wel heel erg benieuwd naar hoe jij heet. Hi, ik kom net binnenvallen. Het reinigen van kaartendeks ben ik wel erg benieuwd naar. Wanneer doe je dat en met welke methode zijn er? Nou, we hebben Oh, inderdaad al heel veel over gehad, hè? we hebben het net verteld, ja, met wierook en Ja, ja. inderdaad al je kaarten aanraken, met liefde behandelen, dankbaar ervoor zijn dat ze op je pad Ja. zijn gekomen. Wat, Dat hebben je kan sowieso deze live weer terugkijken. Ja. En ja, dan kan je dat allemaal in zien. Ja. Evelien, tof. Hi Evelien. Kijk, dan weet ik in ieder geval hoe je heet. Leuk dat je er bent. Ja, Ja. klopt. Ik heb haar al op mijn YouTube-kanaal ben ik haar ook al. Nou, weet wat een kwartje. Ja, ja. Ja, geweldig. Nou, we zijn hier. En Trudy, kijk. Dan weet ik hoe jullie heten. Kijk, dat vind ik Hallo. leuk. Hoi, leuk dat jullie er zijn. Je kan. Even kijken hoor. Ja, Trudy, je kan deze deck of deze video kan je weer helemaal terugkijken. Want we zijn eigenlijk bij het einde gekomen al. De tijd gaat gewoon super snel. Het gaat En ik super vind snel. We het, zijn al, ja, ik zie ja, het. we zijn Bijna al, drie ja, kwartier. dat gaat super snel altijd. En Ja, nou, we gaan, Mandy en ik gaan brainstormen waar we het de volgende keer over hebben. En dan zou ik zeggen, tot leuk dat jullie waren sowieso. ja. En leuk Kim en Manon en Evelien en Trudy en de anderen die zich nog niet hebben voorgesteld. Maar leuk dat jullie er zijn. En nou ja, goed, er zijn geen vragen geweest, dus dan Zijn zou ik helaas, ja, nee, mocht je nog inderdaad. een vraag hebben, dan mag die hieronder gesteld worden, want we hebben nog helemaal haast geen vragen ontvangen. Kim, doei doei, tot de volgende keer weer. Leuk. En nou, Mandy, jij super bedankt. En Jij ook. we gaan elkaar weer horen. En ik zal zo Ja, nog even zeker. praten met je. Ja. Oké, dankjewel. En tot de volgende keer allemaal. En leuk dat jullie er waren. Doei doei. Doei, doei. Doei.